Maar er is niks wat een Oxygen Canister heet. Wat? Wacht eventjes. Dit is de battery slot. De battery slot place the battery here or use some connected power source. Oké, maar dat hebben we dus, want we hebben power. Yo kijkers van Duffy Games. En leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering van Space Astronomy. We gaan vandaag weer lekker verder. Heb jij er zin in? Klik natuurlijk eens even op dat duimpje omhoog. En als je natuurlijk nieuw bent, abonneer ook vooral eventjes. Welkom. Vandaag gaan wij weer lekker dingen craften en alles erop. En daaraan, we gaan nog wat questjes natuurlijk voltooien. Drink vooral genoeg, want het is warm. Mocht je op de achtergrond ruis horen, het is de airco. Hou je waarschijnlijk al wel door. En voor de rest, we gaan allemaal zien wat het vandaag gaat brengen. Gisteren hebben we natuurlijk deze resonating crystal gevonden. Daar zit blijkbaar power in en weet ik het allemaal. Best wel ziek, al zeg ik het zelf. Gisteren heb ik ook nog een gold bush gevonden, dus dat is ook wel nice. We gaan vandaag bezig met de energy collector, of de energy collector, hoe mij nou, een oxygen collector te maken. Maar voordat we dat gaan doen, gaan we eerst even nu de bosjes quest claimen om zo maar. Oh, we mogen hier iets selecteren of zo wat we willen. Oh, dan wil ik graag een gold one. Dankjewel. Dat is wederom een quest voltooid. Niet dat het heel boeiend is, maar hey, of een quest voltooid is toch weer een quest voltooid. Ja, ik moet dat gold bosje eigenlijk ook daar beneden ergens neerzetten. Maar zoals jullie ligt door bij mensen, wat ik ook al zei, die bosjes, I don't know. En ja, ik heb ze heel tegenstrijdig allemaal wel meegenomen. Heel braaf, weet ik het allemaal, maar I don't know what to do with it. Maar goed, doet er ook allemaal niet toe. Dit gaat ondertussen wel heel erg lekker door wat dat betreft. Dit douwen we even allemaal lekker hierin. Zo. Dan pakken wij nu deze. Die ga ik ook eens even omgooien. Want wat ik al zei, ik wil alle bloks eigenlijk omzetten meteen in ingots. Want daar kan je natuurlijk makkelijker ermee bezig en weet ik het allemaal. Zo. En dan moeten we trouwens wel meteen hier nog wat tin ook weer indouwen. Want, waarom? Ah, vandaar. Ik denk, waarom zit dit er nog in? Maar dat kon natuurlijk gewoon niet verder verwerken. Omdat dat, oké dan. Even kijken. Blok, blok, blok. Blok, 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 blok. Goed. Oh, en we hebben ook nog goldbox. There we go. Omzetten. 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 En omzetten maar. Hoppatee. En ik weet dat mensen, blocks neemt minder plek in een kist en weet ik het allemaal. I know, maar ja, ik heb er nu eventjes, om zo maar te zeggen, schaat aan. Want het is voor mij heel erg verwarrend om de hele tijd de ingots en blocks naast elkaar te zoeken, weet ik het allemaal. Zo is het minst overzichtelijk, zo weten mensen, we hebben hier alles tin en weet ik het allemaal. Overigens ook, fucked up dat je natuurlijk verschillende soorten tin hebt. Zoals dit ook weer en dit tin, maar ja, zo zijn dingen, dat hou je. En daar kan ik mening over zeggen, dat is deal with it. Goed, we hebben hier wat nieuwe compressed steel gemaakt. Handig, dankjewel. Dan gaan we meteen onze jetpack nog even weer opladen met wat stroom wat we hier nog hebben zitten. Hoe gaat het voor de rest hier? We hebben inmiddels daar ook alweer 15 steel van. Super nice. Genoeg, weet ik niet of het dat het is, maar even kijken, want we hebben ook nog wat steel. Nah, ik denk niet dat we genoeg steel plates op dit moment hebben. Maar het is beter dan niets. Die kunnen ook even zo even omgooien. Dan mag dat ook nog even daarin. Zo, toppie. Kijk aan. We gaan lekker nu. We gaan lekker. We hebben inmiddels hier best wel nog wat van over. Dus we gaan dit zo meteen even hierbij ingooien, om zo maar te zeggen. Zo doen we het gewoon even lekker. Hoppatee. En dan kunnen wij ondertussen vast dingen gaan craften. Ik weet niet wat dit overigens is. Dit slag. Dit is in ieder geval iets wat overblijft natuurlijk van het smelten van het iron. Dus ja, dat doe ik maar lekker daarin. We hebben 7 tin over. Daar kunnen we net geen ding weer mee bouwen, dus we moeten dat hier nu wel mee doen. Maar dan krijgen we die lelijke kleur tin. Dus in dat geval haal ik jou er toch nu even uit. Want dan ga ik toch liever deze tin er even daarvoor neerflikkeren. Oh, zo. Dit is toch zo gedaan. Je moet wel veel dingen doen hoor, mensen. Als je zo'n modpack als dit in je eentje doet, je moet echt zoveel dingen in je eentje doen. Dat is werkelijk wel niet normaal. Maar goed, het is ook wel leuk, want je hebt continu dingen natuurlijk te doen, maar god freaking dang it. Zo, dat mag daar ook nog weer in. Komt er nog meer uit? Nee, okay, hij is nu echt leeg. Toppie. Dan kunnen we deze nog wel even omgooien natuurlijk weer tot gewone ingots. There we go. Doen we deze lekker zo. 1, 2, 3. Toppie. Mooi zo. Nou, dit nog even lekker allemaal weer daarin. En we kunnen nu eindelijk door. De rest van het omsmelten komt de andere keer wel. Goed, de compressor. Wat hebben we daarvoor nodig? Vooral veel aluminium, steel, brons. En we hebben natuurlijk dit ding daarvoor nodig. Dus we moeten ook nog dit is koper, bronzen. There we go. Is ook nog nodig om dus bronzen plates van te maken. Kan ik het eigenlijk ook gewoon erboven zetten? Nee, dat werkt niet. Oké. Ja, ik denk, I don't know. Ik probeer maar gewoon wat. Even kijken. 4 steel. 8 steel. 9 steel hebben we sowieso ook al daarvan nodig. Oké, dus we moeten sowieso ook steel bij maken nog. In ieder geval steel plates. God dang it. Oké, komt u dan maar hier. We moeten dus ook nog wel weer hout daarbij gaan. Oh. Oké. Komt allemaal goed, mensen. Komt allemaal goed. Ik heb alles onder controle. We kunnen alvast dit daarin douwen, dat rubber.
Ik neem aan dat we hier namelijk ook wel gewoon charcoal van krijgen, right? Dat of wait a second, omdat het rubber is, krijgen we dadelijk zeker rubber troepen van. Let me check for one second, please. Charcoal. Juist, oké, toppie. Goed, we hebben ook alvast weer gemaakt, nice. Steel. Hebben we hier nog wat steel? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Weet je wat, we maken het gewoon allemaal op voor wat we nu te hebben. Er wordt toch weer een nieuw bijgemaakt. Oké, dat hebben we nodig, dat hebben we nodig. Dan kunnen wij nu dingen gaan craften. Wij moeten beginnen weer met de condensding geval te maken. Daarvoor hebben we nodig tin. Want we moeten namelijk weer een tin can eerst even craften. Zo. En dan even kijken. Dat is ook tin, dat is tin. We moeten eerst dit ding gaan craften dan. Copper. En tin. Oké. Dan kunnen we hem volgens mij nu gewoon al in elkaar zetten. Die zetten we daar neer. Tin zetten we overal daar neer. De can doen we daar. En het kop of het stiel komt eromheen. Check. Hebben we die net alvast gemaakt. Nice. Wil je vinyl in zitten. Super. Dan. Aluminium. Stiel. Kopper. En dit ding erop. Hoppatee. En there we go. We hebben nu ook onze oxygen compressor gemaakt. Dat is nummertje 2 dat we ervan moeten maken. Nu vraag ik me af. Hebben we het dan nu allemaal? Waarschijnlijk niet. Want nee. Nou moeten we dus de... Maar deze hebben we al. We hebben deze tanks al. Wait a second. Dat is een makkelijke. Kijk, hop, hop. En die kunnen we dan gewoon op manual detect klikken, right? Maar ik heb ze toch hier gewoon? Waarom, dat snap ik dus nooit, mensen. Jullie zeggen altijd van, ja, dan moet je op manual detect klikken. Dat doe ik zeg maar dan en dan gebeurt er niks. Craft oxygen collector. Wacht eventjes. Craft an oxygen collector and oxygen compressor. Then fill up the oxygen tanks via the compressor with oxygen from the oxygen compressor. Wait a second. Lezen durf altijd handig. Wacht eventjes. Ik heb veel te weinig ruimte overal natuurlijk. Maar goed. Die zetten we daar neer. Die zetten we daar neer. We hebben dit is dus de compressor. Oxygen slot placed oxygen canister hier. Canister. Is dit een oxygen canister? Battery slot. Not enough power. Kunnen we daar gewoon power op back at the point te douwen? Is te makkelijk, zeker. Is te makkelijk, oké. Alright, dit is echt even wel weer next level magic, om zo maar te zeggen. Oké, kijk, het krijgt nu wel power. Maar dit heeft nu nog geen power, oké. Pulverizer. Weet je wat? We halen even dit ding hier weg. Ik weet niet of het verstandig is om te doen, maar fuck it. Oké. Not enough oxygen. Maar hoe? Place an oxygen canister. Oxygen canister. Oxygen pipe. Oxygen mask. Oxygen gear. Gear. Een vent. Een oxygen canister. Maar er is niks wat een oxygen canister heet. Wat? Wacht eventjes. Dit is de battery slot. De battery slot place the battery here or use some connected power source. Oké, maar dat hebben we dus, want we hebben power. Ja, ik ga nu allemaal rare dingen natuurlijk proberen, maar dat kan natuurlijk helemaal niet. Ja, dat is dan eventjes raar. Hoe en wat allemaal. Ik wil er ook niet te lang aan mezelf, zeg maar, hier mee bezighouden voor nu. Hey, wait a second. Dit kan hem zijn. Tin, steel, glas, can. Tin, steel, glas, can. Tin, steel, glas, can. Tin, steel, glas, can. Voor de mensen, sorry dat ik het zo irritant zei, maar dat moest ik even doen om mezelf te kunnen onthouden wat ik moest maken. Wacht, we gaan eerst even slapen, want ik heb hem blijkbaar toch verkeerd gezet. Maar ja, je weet wel, weer mops en alles erop en eraan. Oké. Misschien dat dit het is. Ik weet het niet. En zo niet, dan gaan we door met de volgende quest, want dan moet ik het eerst even gaan uitzoeken. Maar dat doet dan ook allemaal dan helemaal niet toe. Tin, steel, glas, can.
Oh, dit is Iron. Duffy, Iron! Oké. Kunnen we die nu daar zetten? Nee. Waarom krijgt dit geen power van die dan alweer dan? Fluid transporter. Oké, mensen. Voor nu laten we dit even voor wat het is. Zeg ik jullie heel eerlijk. Want misschien dat ik dat helemaal niet eens moet doen. Wat ik ga doen is ik dood dit even daarin. Met die ook en die ook. Zo. En we gaan anders gewoon eventjes heel braaf doen wat er wordt gevraagd door deze te craften en dat andere ding te craften. Want dat is in ieder geval wel wat waarom wordt gevraagd, right? Ik bedoel, dit is letterlijk waarom wordt gevraagd om dit te gaan maken. Nou ja, dan gaan we dit even maken. Mocht dat niet zo zijn, dan hebben we in ieder geval nog extra van die tank dingen. En dan allemaal hartstikke leuk, mooi, lief en aardig, right? Fuck it. Oké, zo. Daar hebben we dus koper voor nodig. Dat hebben we hier. Nee, wacht, dat is bronzen. Koper. Tap. Zo. Nee, dit is het verkeerde. Zo. Oké. Daar hebben we één koper voor nodig. Daar hebben wij tin voor nodig. Orange wool. Ik heb wel nog gewoon wool. Hoe maak je lime groene wool? Een lime dye. En hoe maak je oranje? Ik doe mijn bloemetjes samen te verrooien. Zeg, heb ik hier niet gewoon iets van bloemen in zitten? Heb ik hier niet gewoon bloemen in zitten? Nee, oké. We zien hier wel meteen de gele bloemen. Dan moeten we alleen nog even dan de rode bloemen vinden. Die zien we daar ook al. Dus we hebben in ieder geval oranje. En dan kunnen we dus met zo'n bepaald dingetje kunnen we dat dus dan al verdubbelen. Dus dat is in ieder geval fijn. En cactus ben ik voor mij nog niet eens tegengekomen hier. Dus, dat is even pretty fucked up. Om dan in dit geval natuurlijk dan aan lime te komen. Limegroen. Zo. Waarschijnlijk moeten ze eerst kapot. In de zin van deze moet zo. Zo. En als we dan nu dit ding erbij pakken. Ik heb dit spel nog nooit gebruikt. Daar heb ik het hier. Dan kunnen we het nog een keer gaan verdubbelen, boys. Ja, oh, dan maak ik er gewoon één extra van. Oké, nou goed. Hartstikke mooi. Of eigenlijk wel gewoon twee. Het limegroen gebeuren. Oké. Dat kunnen we dus maken met lime dye. Ja, nee, dat snap ik jongens. Maar lime kunnen we dus maken. Green dye. Green. Cactus green met... Cactus green. Hebben we überhaupt hier ergens ooit een cactus gezien? Ik betwijfel me het enorm of ik ergens een cactus heb gezien hier in de buurt. Maar goed. Volgens mij namelijk niet. Thinking emoji. Toch weer raar dat we dit weer op zo'n manier moeten doen allemaal. Dat je denkt van, goh, weet je, we craften even dit en dat allemaal simpel. En volgens wordt het moeilijk gedaan. Aan de andere kant, mensen, ik heb een idee. En waarom heb ik een idee? Nou, dat is eigenlijk heel simpel. Ik kan nu allemaal heel erg moeilijk gaan doen. Game mode 1. Wat ik ga doen is het volgende. Ik pak 1 lime groene wol. Ik ga weer uit game mode. En wat ik doe daarvoor is ik gooi gewoon groene wol weg met zwarte wol. Ik gooi er 2 voor weg. 2 voor de planes van 1. Die gooi ik gewoon lekker even hier naartoe. Voor de mensen die zich afvragen dat die span toch wel very soonen. En dan gaan wij gewoon lekker door. Want ik kan wel heel moeilijk gaan doen en wachten en dit en dat allemaal. Maar ik schiet er helemaal niks mee op, mensen. Ik schiet daar letterlijk niks mee op om te wachten totdat ik eens een keer wat groen heb gevonden. Dit of dat allemaal. Nee. Dan moet ik nog even een extra kenmaken. Zo. Dan moet ik nog wel even het bol gaan kleuren. Kan dat gewoon zo? There we go. Toppie. En dan die eronder. Oké, 1. Goed. Hebben we dan nu de quest complete? Want dit is eigenlijk letterlijk wat er staat, right? Dat ik die dingen moet craften. Nee, zie. Hij wil dus echt dat wij dit ding gaan vullen. Oké, goed. Weet je dat in ieder geval ook weer. Hij wil dus dat we die dingen gaan vullen. Overigens, wait a second. Wat misschien wel grappig is, er staan hier dus wel oak leaves en oxygen pipe. Kortom, het is op zich vrij logisch natuurlijk dat lucht of in ieder geval oxygen wordt gemaakt van bomen. In ieder geval, hè, bomen dat... zorgt in ieder geval voor zuurstof. Ik ga er even achteraan om dat te kijken hoe dat allemaal werkt, mensen. Want wat ik zeg, ik kan nu wat dingen blijven proberen, weet ik het allemaal. Schieten we ook helemaal niks meer op. Het is dus op een andere manier. Nou ja, goed, het zij zo. Moet ik even gaan kijken hoe wat allemaal. Mocht jij natuurlijk in de tussentijd wellicht zelf weten hoe het moet van Duffy. Ja, dit en dat moeten doen. Je mag dat soort dingen natuurlijk altijd gewoon achterlaten in de reacties, mensen. Want daar kan ik natuurlijk alleen maar weer mee verder. En door elkaar te helpen, dan schiet het tenminste een beetje op. Denk ik dan maar weer zo. Dus mocht jij een tip hebben, feel free. Laat het maar achter in de reacties en dan...
moet dat denk ik allemaal wel helemaal goed gaan komen. Voor nu mensen allemaal, enorm bedankt voor het kijken naar deze video. Mocht je het leuk hebben gevonden, doe het ook allemaal even lekker dat duimpje omhoog gaan klikken. Als je nieuw bent, abonneer, welkom. En mensen, tot morgen.